Danny's Vlogs. Hey mensen, leuk dat jullie weer kijken naar mijn 4e vlog van Danny's Vlog. Ik sta hiernaast. Mark voor de frituren. Verkoop je frieten? Jazeker. Wat nog meer? Kroketten, bitterballen en hamburgers. Frikandellen, het belangrijkste. Hey, leg even een frikandel erin voor Michael, die komt zo. Is goed, één leg ik erin. Hoe denk je Michael het beste kan inprikken? Ik denk in de McDonald's. Nee, in een vrouw. Met een man tegenwoordig kan alles, hè? Exact. Ze zijn een ronde een keer omgedraaid, hè? Oké, mensen, thuis met z'n allen springen! Hey mensen, kijk eens hier, wat leuke sjaals deze mensen hebben achter mij. Kijk eens hier. Oh. Hey, dit zijn de beste sjaals die je kunt hebben, hè? Oh. Kijk, ik sta hiernaast. Is dit wat? Niet Quinty. Is het niet Quinty? Quinty, ja. Hey, wat heb je nou gezien? Ja, weet ik niet. Wat was dat voor een feestje? Ik denk een goed feestje, of niet? Nou. Mensen, bomberklas. Bomberklas. Jong, heur nou, kameraad. Oh! Hey! Oh! Hoi. Wat is dit nou? Hey, wat weeg jij? Ik heb de heup Wat weegt ze? 50 kilo, hé? Ja, ongeveer 120 geloof ik. Oh, jee. Oh. Ach, kom maar je wat kerk gooien. Yes, jullie zien het mensen, ik heb niet meer zo heel veel sjaals. Maar hier is iemand die wacht al 1,5 jaar op een sjaal. Antoine, kijk eens hier. Kijk eens hier, Danny. Wat is De dat? loten van afgelopen dit jaar. Ja, Ik heb maar geen sjaal gepakt deze race, hè? mensen, dit is echt geen grapje. Hij wacht al heel lang op deze sjaal. Dus nu gaat hij eindelijk naar de winnaar. Kijk eens hier, vangen. Gerdien. Ik sta hier naast de burgemeester van Maasgeul. En hij heeft gezegd dat hij maar 1 artiest wilde leren kennen. En nu ben ik benieuwd wie dat ook is. Of het waar is wat ze hebben gezegd of niet. Dat was Danny Pauls. Hey, en nu sta je gewoon hier naast mij, hè? Hey, wat is je naam eigenlijk? Dion Schneider. En weet je waar hij vandaan komt? Oeskerkro. Snappen jullie hem? Hey, de beste man van de prinsen, maar waarom steeds hier zo stil? Stil? Mensen, dit is atje nummer 100 van dit jaar. En wie gaat er winnen? De Schraveleers of de Bakkers? Laat het even weten. Schraveleers 1, Bakkers 2. 3, 2, 1, go! Naast wie sta ik? Naast de nachtegaal van, niet de zuiden, maar van heel Nederland, mensen. Zo. Ja, wat zo? Hey, je bent toch de ster van de NPO, of niet? Oh ja, inderdaad. Ja. Deze week alweer, hè? Niet. Ja, wel. Oké, even mensen heel snel kijken. Wat, NPO weer? Was al gisteren. Heb ik die gemist? Ja, denk het. Oh. Mensen, ik sta hier naast de lelijkste man van nummer 1. Wat is jouw naam? Rob Knubbe. Hey Rob, je bent echt lelijk, hè? Heel lelijk. Niet normaal, man. Is dus, mensen, dit is de stem Rob Knubbe als jullie bellen naar nummer 1. Ja. Dit is de stem en zo ziet hij uit. Hey mensen, poging 2 om een liedje samen te gaan maken met Chontana. Kom jij, zit daar. Hey John,
John, wist je met een liedje maken? Nog steeds niet, nee. Hebben jullie zin in een feestje? We gaan dan goed, we gaan dan liek. Los, spring in het rond, springen! Spring maar in het rond. Oeh, vroeger. Oeh, deze op. Allemaal. Gaat u carnaval vieren? Nee. Nee, vier geen carnaval. Nee, ik ga alleen in altijd naar de optocht kijken. Oh ja, kijk, dat is toch al een beetje. Ja, dat is wel een beetje. Maar ik geef veel plezier, hè? Dankjewel. En is er iets te zien? Ja, nice. Joe. Chickies. Klein beetje. Beetje. Ja, wat voor chickies? Ik zie niks. Ik zie niks. Zijn allemaal buiten. Oh, ze zijn buiten. Ah. Ja, alleen oudere mensen. Oudere mensen hier in Heerlen, hè? Zijn wij in tv, hè? Ja, ja. Ja. Grote dedicatie voor alle mensen die houden van mij. Ah. Ja, ja. Shout-out naar jezelf. Wat is de goedkoopste tikkie die je ooit hebt moeten betalen? Ik weet het niet. Ongeveer. Ik weet het niet. Ongeveer. 20 euro. Waarvoor? Een ticket Oh, een ticket voor? voor gewoon een Concert. concert. Ze 3 minuten moeten beginnen. Michael moet nog even gas gaan geven. En dan gaan we beginnen. Hey, van wie ben jij de allergrootste fan? Ja, Danny. Welke Danny? Ja, Danny Pauwels. Hij ziet daar zo ook uit. Hé mensen, kijk eens hier, kijk hier. Hop. Hey mannen, waar moeten de mensen jullie van kennen? Van welke muziek? Van Beren Frieten, het is vastelovend. De Hardspaag mix is Noederletten, dat is echt power buiknummer. Ja, Hey, dat ik is... laat jullie even een stukje horen. Beer en frieten, veel leven met deze dag op beer en frieten. Raad welke smaak het is en win 5 euro. Welke smaak is het, Mike, denk je? Kijk even naar de camera. Welke smaak is het? Goh, wat is dit? Nee, welke smaak is het? Welke smaak is het? Nee, wat is dit? Krijg je 5 euro, kom. Ik kan het niet thuis brengen, wat is dit? Probeer. Probeer. Godverdamme, kijk maar. En weer terug. Ja, in de school ja mensen, mijn stem, die hoort zich hier super goed aan. Geloof me, is het. Zakken.
Na 9 optredens is dit nog over van mijn stem. Ik ben helemaal gaar. Ik heb nog 2 optredens te gaan. We hebben afgelopen week, ik denk een stuk of 40 of 50 optredens al gehad. We hebben, ik weet het echt niet, een stuk of 20, 25, 30 moeten nog gaan. En mijn stem, wil ik zeggen, extra een groot stuk, want daar komt Michael aangelopen. Kom hier. Kom hier, Michael. Helaas had ik echt geen honger. Ja, dat geef je. Flikker op, je hebt geen honger. Kijk dan. Ja, Michael, wat is dit nu? het is weer zover. Moest voor mij Michael. even een stukje eten van. Michael, dat kan niet. Hij zegt gewoon letterlijk net dat hij gewoon niet gaat vreten. En wat doet hij meteen in seconden later zijn Nee, bek? ik had geen zin in puddingfly. Ja, lul hier maar uit gewoon. We zijn net klaar met de 12e optreden. Mijn stem is eigenlijk nog een beetje daar. Ik heb nog 4 dagen te gaan. Het is nu 2:30. We gaan nu Milan afzetten, dus die man achter de camera. Dus vanaf nu gaan jullie niks meer zien. Wij gaan slapen en morgen vroeg gaan we weer door. Hoi.